Hi, ik ben Thomas Singh, beursbox.nl. Ik ga samen met Harm van Wijk van belegger.com hebben over enkele actuele onderwerpen. Eerste waar ik het over wil gaan hebben met Harm is het aandeel, het bedrijf GameStop. Die heeft namelijk van de week aangegeven dat ze hun cashpositie gaan omzetten naar Bitcoin. Ja, dat is in ieder geval interessant, want ja, dan neem je wel een bepaald risico, want Bitcoin, die waarde daarvan, die is nogal heen en weer aan het bewegen. Hij is boven de 100.000 geweest, staat nu op 81.000 euro. En ja, wanneer stap je dan in en kan jij het maken naar je aandeelhouders dat je zulke bewegingen in je cashpositie hebt? Want in feite is het dan geen cash, dan is het gewoon een belegging, toch? Ja, ik weet het niet. Volgens mij is Bitcoin wordt wel steeds serieuzer. Als je ook kijkt naar de omvang, op dit moment 1,6 biljoen euro is de marktkapitalisatie. Dus meer dan het bruto nationaal product van Nederland, meer dan het bruto nationaal product van Mexico of Saudi-Arabië. Het is meer dan alle euro-biljetten op dit moment in omloop. Dus ja, het is toch wel echt een serieuze ja, asset aan het worden. En ik weet dat jij niet zo'n grote fan bent van Bitcoin. Ik ben wat dat betreft iets enthousiaster over het feit dat het geld voor en door mensen is, dat er niemand eigenaar is van het geld, dat het ook niet ongelimiteerd kan worden bijgedrukt. En dat je het feitelijk ook heel makkelijk kan meenemen over de hele wereld, zonder dat je gelijk de douane aan je kuiten hebt te hangen. Wat mij overkomen is, als je wat goud meeneemt, dan wordt dat in ieder geval niet heel erg op prijs gesteld, heb ik gemerkt. Dus met allerlei boetes tot gevolg. Maar met Bitcoin kun je natuurlijk gewoon heel makkelijk gewoon wel de grens over. En kun je in ieder geval je eigendommen wel gewoon zelf meenemen. Ja, mee eens. Maar als ik dan kijk naar GameStop, hè, je hebt een cashpositie, dat is veilig. Dan weet je, hè, als je met dollar aanhoudt, je bent een dollarbedrijf, hè, we zitten in Amerika, ja, dan heb je geen valutarisico. Maar als je het in Bitcoin stopt, er is een gigantisch risico. Want als je dat 2 maanden geleden had gedaan, dan had je nu 20% van je cashpositie positie verloren. En ja, dan denk ik van, hé, is het dan nog wel een cashpositie? Dan is het in feite, omdat je eigenlijk aan het speculeren gaat in een andere valuta, want het is een valuta, dat ben ik met je eens. Ja, dan is dat toch echt wel een, nou, in mijn ogen, een heel speculatieve belegging die je ineens als bedrijf gaat doen. Als ik aandeelhouder van GameStop zou zijn, dan zou ik me dat wel afvragen van, oké, ben ik aandeelhouder van GameStop omdat jullie dat soort speculaties doen, of omdat jullie een goed bedrijf erachter hebben? Wat ben je nou precies? Want in feite heb je nu een nieuw bedrijf ernaast gemaakt, namelijk een speculant in een andere valuta. Ja, nou ja, ik denk, kijk, het is ook een speculeren. Als je het in dollars aanhoudt, dan weet je in ieder geval 100% zeker dat je geld minder waard wordt. Hè, door het feit dat het ongelimiteerd kan worden bijgedrukt. En als je kijkt bijvoorbeeld naar een MicroStrategy, ja, die hebben natuurlijk ook wel met heel veel succes gedaan. Dat ze op die manier toch een groot deel van hun overtollige cash in Bitcoin hebben aangehouden. En ja, ik moet zeggen, dat is ze volgens mij toch niet echt, heeft ze geen windeieren gelegd. Dat klopt. En dat is ook zo, zolang Bitcoin, en daar zijn we het dan inderdaad niet met elkaar eens, zolang Bitcoin gekocht blijft worden door heel veel mensen. En ja, dat is nu het geval nog steeds, want ook de ETF's en de hedge funds die gaan er nu in. Zolang die vraag naar die dingen er is, ja, gaat die koers omhoog. En dat is logisch. Alleen, ja, mijn punt is, ik ben zo bang dat op een gegeven moment die vraag ophoudt, want we gebruiken het niet als munt. Hè. Er zijn wel landen, Rusland gebruikt het nu als munt, want zoals jij dan ook zegt, je kan makkelijk de grens over. Dat betekent voor Rusland ook nu, hè, want de roebel wil niemand. En ze mogen niet van het geldsysteem gebruik maken. Dus dan is Bitcoin ineens heel interessant, ook voor zo'n land als Rusland. Maar voor de rest, ja, hier in Europa, daar is niemand die in Bitcoins iets koopt. Dat zou al te duur zijn, want het is nog duurder als dat je gewoon een overboeking doet. Maar ja, het is ook niet gebruikelijk om dat te doen. Dus ja, dan hebben we al vaak gehoord van ja, alleen criminelen doen dat. En dan de overheid die zegt dat dan zo. En vervolgens is één van die overheden, Rusland in dit geval, is juist degene die er het meeste baat bij heeft dat het bestaat. Dat is toch wel helemaal te gek voor woorden. Terwijl, wat jij ook inderdaad al zegt, het is eigenlijk de munt van de mensen, zou je zeggen. Ja, ja, en de enige die er echt
echt profijt van heeft om te kunnen overleven, is Rusland. Terwijl zolang de vraag naar die munten er is, ja, is de eigenaar van bitcoins is natuurlijk ook een winnaar. Heel aardig, ik heb toevallig vanochtend erover geschreven, is de Universiteit van Maastricht. Heb je dat meegekregen, dat verhaal? Nee, heb ik nog niet meegekregen. Maar Oh, vertel, ik ben nou, benieuwd. dan heb ik een leuk verhaal voor je. Ja. Nee, in 2019 zijn die gehackt. Dat is toen met ransom software. En toen hebben ze dus ter waarde van 190.000 euro... hebben ze bitcoins moeten betalen aan die hackers. 40.000 euro in bitcoins is toen teruggevonden. En dat is toen bevroren. Maar ja, dat is één stap. Vervolgens heb je dat nog niet zomaar terug. Dat heeft jaren geduurd voordat het terugkwam. En de Universiteit van Maastricht heeft nu 539.000 euro gekregen vanuit die 40.000 euro in bitcoins die toen teruggevonden is. En ze hebben dat geld dus nu terug. Het is geen winst, want ze hebben heel veel kosten gehad natuurlijk aan dat probleem. Maar het is wel een gigantische meevaller dat ze nu dus ineens 500.000 euro aan waarde terug hebben gekregen. Dus ja, dat was dan het geluk. Een prachtige investering zou je bijna zeggen van de Universiteit van Maastricht in Bitcoin. Niet zoals ze dat voorzien hadden. Als je zo kijkt naar GameStop, dan moet ik zeggen, ja, dan hebben ze gelijk dat ze in Bitcoin zitten. Dus ik ga niet zeggen dat GameStop verkeerd bezig is. Ik vraag me alleen af, als je aandeelhouder bent, of je die keuze hebt gemaakt om in zo'n bedrijf te gaan zitten met dat erbij. En dat is dan de aandeelhouders. Ik ben geen aandeelhouder van GameStop. Ik wou naar het volgende onderwerp eigenlijk, als jij er ook mee akkoord bent. En dat zijn de importheffingen op Amerikaanse, of auto's in Amerika, op andere dan Amerikaanse auto's in Amerika. Die wil Trump nu gaan invoeren, 25% op alle buitenlandse auto's in de Verenigde Staten. Dat gaat een impact hebben, denk ik. Ja, nou ja, 100%. We hebben het natuurlijk al vaker over gehad. Die importheffingen die zorgen er eigenlijk gewoon voor dat de complete wereldeconomie op zijn kop staat. Hè. Want dat betekent eigenlijk dat Amerikaanse auto's die dus duurder gemaakt kunnen worden in Amerika, eigenlijk goedkoper zijn voor een Amerikaan dan een auto die efficiënter bijvoorbeeld in Japan kan worden gemaakt. En dat zorgt eigenlijk voor ja, dat de allocatie van resources, van grondstoffen, niet op de juiste manier plaatsvindt. En dat is eigenlijk gewoon een verstoring van eigenlijk de hele economie. En ja, ik ben er geen voorstander van. Ik denk dat het belangrijk is dat je ja, daar gaat produceren waar je het beste kan produceren. Het goedkoopste, het meest efficiënte, dat iedereen zich daarin specialiseert. Zorgt ook voor dat als iedereen afhankelijk is van elkaar, dat er op dat moment ook minder noodzaak is om oorlog te gaan voeren. Want ja, je weet, als je oorlog gaat voeren met een land wat zich specialiseert in auto's, krijg je geen auto's meer. Dus zorg je ervoor dat er op die manier altijd wel een vriendschappelijke basis blijft. Dus op het moment dat jij dus volledig zelfvoorzienend bent, ja, is die kans ook groot natuurlijk dat er wellicht ook allerlei problemen gaan ontstaan die je juist ook niet wilt. Dan heb je inderdaad een belangrijk punt. Ja, de globalisering had natuurlijk voor- en nadelen. Een van de nadelen was natuurlijk dat er enorm grote bedrijven ontstonden, groter dan gezond voor ons is. En dat hebben we nu gezien met een Tesla die dan zo groot is in bijvoorbeeld Starlink, dat daar zelfs landen afhankelijk van zijn geworden. Dat begint nu dus te knijpen, want als Starlink wordt afgeknepen, dan heeft bijvoorbeeld een Oekraïne een probleem. Dus dan moet je niet zo afhankelijk van zijn. Tesla was natuurlijk meer waard dan alle autobedrijven bij elkaar in de rest van de wereld. Dat is op een gegeven moment zo geweest. Dat is geen goede zaak. Dus de globalisering had natuurlijk ook zijn nadelen. Maar het voordeel van globalisering was inderdaad die relatie die je onderling naar elkaar hebt. Waarbij je dus elkaar wat gunt. Maar ook afhankelijk bent van elkaar. En dat raken we nu inderdaad kwijt. Amerika wil zelf een eiland worden, bij wijze van spreken. En ja, dat heeft zijn nadelen. En een van die nadelen is alles wordt duurder. Dan gaan andere bedrijven, Europa, Japan, Zuid-Korea. Die landen die gaan dus ook importheffingen gaan ze invoeren op Amerikaanse auto's. Dat heeft een consequentie, maar ik moet wel zeggen, als we nou naar Europa kijken, hoeveel Amerikaanse auto's, behalve Tesla, rijden we hier dan precies? Want de meeste auto's in Europa worden ook wel in Europa gemaakt, want die grote bakken, ja, die zijn hier niet zo heel populair. Natuurlijk, ze zijn er wel, hè, die grote SUV's en dergelijke. En soms komen ze uit Amerika, maar de hoeveelheid is verhoudingswijs vrij laag.
Andersom zie je wel heel veel BMW's en Mercedes'en en Audi's in de Verenigde Staten rijden. Want dat zijn toch klasse auto's die een betere kwaliteit hebben dan Amerikaanse auto's. En dat zie je ook vanuit China, vanuit Zuid-Korea, vanuit Japan. Nou, China eigenlijk nog niet, maar dat begint een beetje. Dat die auto's veel beter zijn. Ik zag laatst een video van een Amerikaan die ging in Canada, geloof ik, of in Alaska. Daar wil ik even vanaf zijn. Kan Alaska zijn geweest. Mocht hij testrijden in Chinese auto's. Nou, dan ging er een wereld voor hem open. En voor een kwart van de prijs had hij meer dan dat hij zijn eigen Amerikaanse auto kon krijgen. Hij was echt zo van, ja, hoe kan dit zo goedkoop gemaakt worden en zoveel kwaliteit hebben? Hoezo weten we dat niet? Ja, dat is importheffingen. Dus Amerika doet zichzelf wel tekort, denk ik, met die importheffing. Ja. Nee, 100%. Dus laten we hopen dat ze langzaam maar zeker ook in gaan zien. En dat ze op een gegeven moment natuurlijk toch dat soort importheffingen weer gaan terugdraaien. Zodat we eigenlijk gewoon weer naar een gezonde wereldeconomie kunnen groeien. Waar we toch afhankelijk van elkaar zijn. En elkaar ook gewoon het licht in de ogen gunnen. In plaats van alleen maar proberen te kijken of we alles kunnen beschermen. Waardoor we uiteindelijk gewoon onszelf in de voet schieten. Ja, en dan hebben we nu als belegger natuurlijk ook een probleem. Hè? Want al die onzekerheid geeft natuurlijk wel het punt van ja, autofabrieken, autofabrikanten, gaan we daar nog in beleggen? Willen we dat? Energie, willen we dat? Wat moeten we dan? Er zijn zoveel dingen die dan onzeker worden. Want gisteren ging die beurs in Amerika 2% omlaag. Ja, daar sta je dan. Net denk je van is goed. Ja, daar zijn zoveel schokken iedere keer. Dat op een gegeven moment is het dan natuurlijk over. En dan komt er een grote schok. En dan is het ineens 10, 15% eraf in plaats van 2%. En als belegger, ja, is dit nu wel. Het is altijd onzeker, laat duidelijk zijn. Hè. Er is natuurlijk nooit een zekerheid naar de toekomst toe. Maar de onzekerheid neemt nu gigantisch toe. En daar moet je als belegger dan maar wel mee om kunnen gaan. En ik denk dat het wel verstandig is dat wij ons daarover gaan uiten. En daar hebben we al een afspraak over gemaakt. Hè? Ja, klopt. Volgende week gaan we daar op 3 april gaan we daar een uitgebreide masterclass over doen. We gaan het hebben over 10 verschillende pijlers hoe je crisisbestendig kunt gaan beleggen. Dus je hebt 4 pijlers, ik heb er 6 pijlers. Dus uiteindelijk kunnen we denk ik een hele mooie, stabiele basis creëren. Je hoeft ze niet alle 10 te gebruiken, maar het is goed dat je weet welke verschillende strategieën er allemaal zijn en welke het beste bij jou passen. En ja, daar hebben we in ieder geval een hele mooie masterclass voor gemaakt. En ja, ik kijk er in ieder geval ontzettend naar uit, Tom. Ja, ik ook, want ik denk dat het goed is om daarnaar te komen kijken als je kijker nu ook al bent. Het is gratis, we gaan dat laten zien. En ja, we hebben het eerlijk verdeeld. Ik 4 en jij 6. Oké. Zo doen we dat altijd eerlijk verdelen. Nee, maar even zonder dolle. Ik denk dat wij een belangrijke boodschap kunnen gaan geven aan beleggers. En dat we kunnen laten zien hoe die markt ook beweegt, hoe onzeker het ook is. Dat je toch goed kan beleggen. En ja, dan, ik heb al vaker gezegd, juist in onzekere tijden doe ik het best als belegger. En dat is niet voor niks. En dat wil ik vooral laten zien. En daarmee ga ik niet voorspellen wat die markt volgende week doet of over 2 weken doet. Dat wil ik juist niet doen, want ja, dan kan je er ook volledig naast zitten. Dus daarom is het denk ik verstandig dat volgende week, dat is om 12 uur, gaan we daarmee beginnen. Dat is een live sessie masterclass. Dat je volgende week als kijker er gewoon bij probeert te zijn. We gaan het proberen in een uur te doen. Ik weet niet in hoeverre dat precies gaat lukken, maar goed, we gaan het wel naar streven. Maar het is er vooral de bedoeling dat het een kwaliteitszaak wordt. We gaan het ook opnemen, dus zou je er niet live bij kunnen zijn, ja, dan kunnen we alsnog wel zorgen dat je daar later nog weer kan kijken. Maar misschien is het al verstandig om er live bij te zijn. Maar voor mij maakt het niet uit. Als je later kijkt, is dat ook goed. Als je maar kijkt, denk ik. Hey Harm, dankjewel dat je er deze weer bij was. Wij gaan aan het werk om die presentatie van volgende week even goed op orde te brengen. En ik spreek je graag volgende week. Ja, aanmelden kan overigens via de link onder deze video. Dus daar kun je gewoon even aanmelden. Dus mocht je ineens denken van, maar waar is het dan? Dus onder deze video, klik op de link. Ook als je er niet bij zou kunnen zijn, meld je aan via deze link. Dan kun je dat op dat moment ook daar de opname terugvinden. Dus Ja,
Dus Ja, ja, en ik hoop in dat de je het hier beschrijving van bent. de video is het inderdaad. Want anders ik kan Ja, hem meer in de video niet kwijt. Maar hartstikke goed, dankjewel. Iedereen bedankt voor het kijken en hopelijk tot volgende week. Houdoe. oké. Houdoe.